Ik vond het duurt nog wel noffelijk waar maar flink wat zinnen uit de wien in de zinnen is het dan best uit te houden. En dan weet je, we komen al letter in de tijd, dus krijgt de zinnen meer kracht. En als de just naar juster en de aanroende nacht het kustfront in het waardgebied extreem sneeuwen en het orenpad van de provincie gewoon nog green. Ik dat ken. Wel, joen en vannacht hebben we stadig gewoon toch weer kans op een aantal sneeuwbuien. Letter vannacht eerst nog flink opklarings, min 3 en min zo'n graden, is lichte ontmatige frost en de wind uit noordelijke richtingen die zal letter in het waardgebied weer vrij krachtig worden. Morgen ik een aantal sneeuwbuien, ja, in het grootste pad van de provincie. Daartussen toch eens even de zinnen. 2 en 4 graden, wind uit noordelijke richtingen, matig, maar die kan ik nog wel eens even vrij krachtig wezen in het waardgebied. Dan terug naar de nacht van Waasje op Toornse, min 6, min zo'n graden, op de meeste plekken matige frost. En dan is het gewoon nog altijd winter. Op Toornse rent de temperatuur op naar 1 of 2 graden boven 0, in de nacht nog min 5 of min 6. En op Toornse lijkt het te droog te blijven of het zo een sneeuwbuike wezen matte. En op vrijdag heb ik nog een droege dag staan, dat is op het nipperke de temperatuur wat hoger, 2, misschien op plekken 3 graden. In de nacht nog krijgt even wat frost en de eerste sneeuw. En op sneeuw en rein een temperatuur die oprint naar 6 graden. Ja, en dan lijkt het te taai water worden. Maar of dat ik terugzet, dan met de morgen. Maar weer even in het waarsje.